Sta ik in de file midden op de A2, dan vraag ik: mag ik hier roken? De tandarts is aan boven in mijn rotte kies en ik vraag hem: mag ik hier roken? Ik sta op de merten met een bosbepaling en ik vraag: mag ik hier roken? Ik stap op de sportschool op de lopende baan en ik vraag: mag ik hier roken? Oh, ik sta onder de douche met schuim op mijn kop en ik vraag: mag ik hier roken? En mijn zuster mijn onder narcose spuit, vraag ik haar: mag ik hier roken? De siegins komt daar de stombelt aan en Sinterklaas vraagt: mag ik hier roken? En ik kan met sloten midden op de Noordzee, dan vraag ik waar. Oh, ik kom bij de Esso met een tankwagen liggen en ik vraag: mag ik hier roken? Ik zet mijn zoon af bij de kindercrash en hij vraagt mij: mag ik hier roken? De pastoor rijdt mij met een hostie aan en ik vraag hem: mag ik hier roken? Rij midden in de kopgroep tijdens de Tour de France en vraag aan Joppe: mag ik hier roken?